Man. Leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Vandaag gaan we een... Ja, vertel jij maar wat gaan we doen. Wie ben je eigenlijk? Stel je eens voor de kijkers. Nou, mijn naam is Mark Weg. Ik ben digitale wijkagent van ons basisteam Horen in Noord-Holland. En jij mag vandaag een dienstje horeca met mij meelopen. Oké, ben benieuwd. Daarom natuurlijk al het gele vest aan. Ja. Hey, maar je zegt digitale wijkagent. Ja. Wat houdt dat precies in? Is dat hetzelfde als een gewone wijkagent? Bijna, alleen ik heb het hele basisteam als wijk onder me. En dat houdt in dat ik het internet ga ik gewoon bekijken, social media gedrag van de inwoners. En als ik daar strafbare feiten uithaal, ja, dan kunnen we daar een onderzoek naar starten. Oké. Maar ook het ondersteunen van de huidige wijkagenten als die een vraag hebben, bijvoorbeeld over een bedreiging die via Facebook binnengekomen is. Of over sexting, wat tegenwoordig ook heel veel gebeurt. En daarnaast ga ik ook heel veel voorlichting geven op middelbare scholen, maar ook aan ouderen van joh, denk om je veiligheid op het internet en wat je achterlaat. En wees je bewust van wat je achterlaat. Oké. Dus dat is... En hoorde ik wel dat je, want je zei het net al natuurlijk, weet je, er zijn er nog maar heel weinig in Nederland. Het is iets vrij nieuws. Het is allemaal nog een beetje ontwikkeling. Ja. We zijn nu uit mijn hoofd zo met 10 collega's die dat doen in heel Nederland, heel politie Nederland. Dus het is heel veel pionieren nog kijken wat we kunnen doen, wat we mogen doen. Ja, het is echt ontdekken. Dat is wel heel leuk van deze nieuwe functie. Maar je ziet gewoon dat het gewoon een trend gaat worden. We zijn natuurlijk buiten om boeven te vangen, maar die zit ook op het internet. Eens, ja. Nee, ik ben het helemaal mee eens. Klinkt goed. Ja. Maar vannacht, en we gaan ook een nachtdienst draaien, doen we horeca. Ja. En doen we dat lopend, op de fiets, op de motor, auto? Nou, het gebied is heel groot, dus lopend zal een beetje lastig worden. Maar het is niet zoals de binnenstad van Utrecht dus? Nee, we hebben wel een heel klein centrum hier in Horen, zeg maar. Dus dan parkeren we gewoon de auto op de Rode Steen, zo heet het bij ons. Oké. En dan gaan we op de voet. En dan gaan we gewoon een beetje surveilleren op de voet, kijken wat we zien. En we pakken vandaag ook nog het buitengebied mee richting Enkhuizen. En dan gaan we kijken wat de dienst ons brengt vanavond. Oké, ik ben benieuwd. Ja. Dan stel ik voor dat we gaan denken naar de briefing eerst. Ja. Dat hier ook. Ja, dat is, volgens mij hebben we ook 10 minuten gesteld. We gaan dus de briefing, auto klaarmaken en dan gaan we op pad en jullie gaan het meemaken. Ik zeg let's go. Nou, laten we gaan. Zo, juist even de auto klaargemaakt, dus we zijn ready to go. We hebben dus even een bak koffie bijgenomen en we gaan nu naar de briefing. Er zijn maar een stukje noodhulp en de horeca bij elkaar volgens mij. En dan gaan we beginnen. En we zijn inmiddels onderweg, we hebben de briefing gehad en wat interessant was aan de briefing om te zien is dat dit werkgebied natuurlijk vrij groot is. Heel veel dorpjes en steden vallen eronder. En er is een deel van de collega's die zit, hoe heet dat bureau eigenlijk? Stedenbroek. Stedenbroek. En die beginnen daar dan de briefing en dat gebeurt dan met zogenaamde videoconference call. Dus we kijken met live beelden door de briefing eigenlijk op 2 bureaus tegelijk. En wat ook wel leuk is om te zien, ja, de briefing hier was een stukje horeca en noodhulp door elkaar heen. Dus iedereen weet wel van elkaar wat er gaat gebeuren. En tijdens de horecabriefing wordt er even verteld van nou, wat zijn de aandachtspunten en welke evenementen zijn er en waar is er extra aandacht voor. En er werden nog wat taken uitgezet. Wij hebben de luxe dat we en deels horeca doen, begrepen hebben, en een beetje een vrije rol hebben. Dus we mogen ook wel even kijken. En waar gaan we nu eerst heen? We gaan naar Andijk. Daar hebben we de laatste tijd veel te maken met woninginbraken. En we gaan een dynamische controle doen. Dus dat betekent dat we interessante voertuigen aan de kant gaan zetten. We gaan controleren en gaan kijken wat ze hier doen. En dan pakken we gelijk een verkeerscontrole mee, alcoholtest. Dus dat is wat we nu gaan doen. Zo, we zijn inmiddels aangekomen op de locatie en door dat harde waaien is deze plank denk ik hem afgewaaid. We gaan hem even weer netjes opruimen. We rijden inmiddels al even een tijdje rond aan Dijk, als ik het nog goed uitspreek. En inmiddels zijn de andere collega's er ook ter plaatse, waaronder een van de motorrijders. En we gaan hier nu een kleine controle houden in het gebied, eigenlijk een beetje afsluiten. Om te kijken of er nog verdachte voertuigen binnenkomen. Want er zijn de laatste tijd veel inbraken hier in het dorp. Dus gaan we een aantal collega's even kijken wat voor voertuigen dan hier binnenkomen. En ja, het voordeel van een klein dorp is dat je heel snel al door hebt of een voertuig wel of niet hier thuis wordt. En hoort hij niet thuis, dan kan het interessant zijn. Dus neem even positie in, dan gaan we het zien.
Goedenavond. Hoi. Heeft u rijbewijs bij u? Ja? Nou, dat is ook netjes nodig. Heeft u rijbewijs bij u? Alcoholcheck, yes? Yes? Is okay? Yeah. 2 years. Okay, but why you don't have a Dutch driver license yet? You have to change this to a Dutch driver license. Yes. Nou, we hebben inmiddels een aantal voertuigen gecontroleerd en de collega's zijn ook bezig met het controleren van voertuigen. Het eerste voertuig was eigenlijk niks aan de hand, even laten blazen, was allemaal netjes in orde. Het tweede voertuig was ook technisch wel in orde. Alleen er zat een bestuurder in die niet de Nederlandse nationaliteit had, maar wel inmiddels al meer dan 2 jaar in Nederland woont. Maar nog steeds geen Nederlands rijbewijs had. Hij had een buitenlandse rijbewijs. En dat moet je, als ik me niet vergis, misschien is de wetgeving veranderd, maar ik dacht dat volgens mij als je een half jaar in Nederland woonachtig bent, daarna moet je ook je rijbewijs naar het Nederlands rijbewijs laten omzetten. Dus technisch gezien rijdt meneer nu zonder rijbewijs of zonder geldig rijbewijs eigenlijk. In dit geval heeft vooral Mark even met hulp van, wat was het, Google Translate? Google Translate, ja. Ja, meneer uitgelegd dat hij in ieder geval moet zorgen dat zijn rijbewijs wordt omgezet naar een Nederlands rijbewijs. Zeker als hij van plan is in Nederland te blijven wonen en dat is hij ook geloof ik. Ja. Wat ik dus nu doe, ik leg het wel even vast in het systeem, zodat dat de collega's kunnen terugzien in de toekomst dat die meneer er al een keer op aangesproken is. Bij wijze van spreken, als we dan over een tijdje weer een keer treffen en het is nog steeds niet veranderd, ja, dan kun je wat makkelijker ook zeggen van nou, nu krijg je gewoon een procesverbaal. Dus dat eigenlijk. En nu gaan we even kijken bij collega's die bezig zijn met inmiddels weer een andere controle. We zijn inmiddels aangekomen in Hoorn en we gaan even een kijkje nemen in het horecagebied. Nou ja, dat gaan we doen. Ja. Is er nog wat te vertellen over het horecagebied in Hoorn? Gezellig druk altijd. Gezellig druk altijd. Ja. Oké, nou we gaan even een stukje lopen. Ja. Hi, goedenavond. Jan-Willem. Oh, zo. We gaan hem voeten en als je niet luistert ga je aanhouden. Dus het is voor jou natuurlijk. Ik vorder bij deze nu je legitimatie. Ik heb geen legitimatie. Legitimatie? Nee, gewoon je legitimatie. Ja, ik heb geen legitimatie. Anders. Ik heb geen legitimatie. Ik vorder hem nog 1 keer en anders word je aangehouden. Ik vorder bij deze legitimatiebewijs. Dit is de legitimatiebewijs. Nou, ben je bij deze aangehouden voor de wet op identificatie. Mee? Dit dan niet. Geen legitimatiebewijs? Nee, ben ik bij me. Ik heb geen auto. Niet mijn auto. Je mag mee? Ja hoor. Stop. Maar die kan op net. Stop. Ik ben normaal man. Nee, mag even die kant mee op. Armbrug man. Rustig. Rustig. Stop, we zitten rustig. Strak. Legitimatie. Laat ze niet af. Oh, hij heeft hier. Bijna kunnen inschatten dat u dat ging zeggen. Niveau is wel. Je bent aangehouden, dat houdt in dat je van je vrijheid bent beroofd en hier op het politiebureau zit. Dat doen we eigenlijk alleen maar als er een strafbaar feit gepleegd is. En in dit geval is dat het niet tonen van de identiteit. Ja, we stonden dus op de Rode Steen en ik sta een praatje te maken met de portier. En terwijl ik daar aan het praten was, vond iemand het nodig om kakkerlakken te roepen naar ons. Waardoor ik zijn legitimatiebewijs gevorderd heb, want ik wil dan weten met wie we te maken hebben. Die man die kon zijn legitimatiebewijs niet tonen, dus vervolgens hebben we hem aangehouden. Dat ging er wel met met verzet, meneer was het er niet mee eens. En nu zitten we op het bureau met schriftelijk werk allemaal af te handelen voor deze meneer.
Ja, wel grappig, want jij zegt net van hij kon hem niet tonen, maar hij wilde hem ook gewoon echt niet tonen. Ja, hij Volgens wilde mij, hem je hebt het gewoon wel niet 10 keer gevraagd. Ik moet Ja. zeggen, ik stond net even aan de andere kant en ik hoorde zo wat in de verte en ik weet het gebeurd. Ik kwam teruglopen. En deze meneer wilde zijn weten, zijn idee niet tonen. Ja. Volgens mij wel 10 kansen gegeven. Zoals de vrienden omheen die zeiden van, Geef ja, hem nou. wat is eigenlijk een beetje je eigen schuld. Dus eigenlijk voor iets super kleins hebben we toch met enig wat geweld zit meneer nu binnen. Dus voor hem is een leuke avond, loopt helemaal verkeerd af. Ja. En hij krijgt een aantal bekeuringen straks mee. Dus we wachten even op zijn legitimaties. Ondertussen gaan we even ook helaas weer de administratie doen als een systeem tikken. En dan, ja. Krijgt hij ook nog een gebiedsontzegging. Dus hij mag een aantal uren het gebied van Oh, dus hij kan niet meer straks terug naar zijn vrienden om nog in. verder? Nee, die krijgt hij Ja, zo oké. meteen. Hij mag de horen niet meer in. Nou, laat het dus een goede tip zijn als de politie iets van je vraagt, bijvoorbeeld een legitimatie, werk gewoon mee. Want je hebt alleen jezelf ermee en je ziet het, je komt alleen maar verder in de nesten. In ieder geval, wij gaan nu van het tikwerk. Ik krijg een melding van een mishandeling waarbij mevrouw ook een arm uit de kom heeft. En de meldkamer heeft hem dusdanig ingeschat dat we toestemming krijgen. Dus met spoed die kant op. Ja, we zijn nu met 2 eenheden in ieder geval onderweg naar die melding. En nou, er is dus ook een slachtoffer bij die gewond is. En we hebben inderdaad, zoals Mark al zei, toestemming om zwaarlijke in sirene te gebruiken. Maar je kan je ook voorstellen, s'nachts heel weinig mensen op de weg. Dat we er alleen voor kiezen om even blauwe zwaailicht te doen. Dat we niet iedereen wakker maken, dat is niet echt nodig. Dus, maar we zijn onderweg. We zijn nog steeds onderweg in ieder geval naar die vechtpartij. Nou hoor ik wel dat er nog een andere melding binnenkomt. Er worden andere collega's heen gestuurd. Dus je ziet het daar achter me, gaan die daarheen. Die krijgen namelijk een melding van een reanimatie. Dus weer een mooi voorbeeld hoe heel veel dingen ineens tegelijkertijd kunnen komen. Ja, dat is wel politiewerk natuurlijk. We zijn inmiddels weer onderweg. We kwamen net bij die melding vandaan dat het een melding van mishandeling was. Lastig om het verder in beeld te brengen, omdat de mishandeling in een woning plaats heeft gevonden. Het bijzondere in dit verhaal was eigenlijk dat er een minderjarige jongen was en die zei ja, ik ben geslagen door die meneer. Zijn vader was het in dit geval. En zijn vader en zijn moeder vertelden toch weer wat anders. Nou, we hebben het eigenlijk heel lang bemiddeld met alle partijen en ook een aantal getuigen gehoord. Blijkt het verhaal toch een beetje anders te zijn zoals we in eerste instantie dachten. En het letsel valt gelukkig ook wel mee. In dit geval hebben we ook voor gekozen dat eventueel de aanhouding van mogelijke verdachten niet echt de meest handige oplossing of de beste oplossing kan zijn. Maar we denken dat we hier beter hebben kunnen bemiddeld en dat we alle hulpinstanties, en er zijn een aantal hulpinstanties al mee bezig, dat we die in kennis gaan stellen. We gaan ook alles vastleggen. En we gaan voor u de nacht en de collega's mee bezig om een tijdelijke oplossing te bedenken. En dat betekent zometeen wel weer een hoop administratie. Zeker omdat er een stuk 6, 7 getuigen waren. Nou, dat we aangeven terwijl het geen slachtoffer daar komt. Heel veel mensen, heel veel werk. En hoe lang zijn we er mee bezig geweest al? Ik denk een uurtje nu zo. Een uurtje en zo, het is nu 3:30. Ja. Ja. Dus dat. En nu gaan we even terug richting het horecagebied, want dat gaat straks ook sluiten. En eens voordeel is, het weer is super vies. Dus waarschijnlijk wordt het heel rustig daar. Goedenavond. Hoi. Heeft u rijbewijs bij u? Ja, thanks. Mag ik mij het apparaat uitblazen tot het stop zegt of tot u het klikje hoort? Ja, dankjewel. Het is inmiddels bijna 7 uur en de horeca is afgelopen. Ja. Dat is rustig of niet? Het was een rustige dienst. Dat is een rustige dienst. Ja. Ja. We hebben Dat wel is wat niet dingen. anders soms, hè? Ja, soms gaat het zo. Ja, we hebben wel even 2 meldingjes gehad en ja, nou ja. ging Ik ben daarna- verder niet toe te voegen eigenlijk. Ja, het ging nou ook hard regenen hè. Dan zie je dat het best wel in elkaar stort, om het Ja. zo maar te zeggen. Het wordt snel rustig op straat, iedereen wil snel naar huis, want het regent. Dus ja, dan vallen de meldingen ook wel weer wat minder. Nou ja, wat dat betreft ga ik dan ook lekker op tijd naar huis. Dus ik wil jou weer bedanken voor het meelopen. Ja, ook bedankt. Vooral in het mooie hoorn. En Ja. nou, ik denk dat we vast nog wel een keer een deel 2 gaan maken. Zeker Als weten. het zomer is, dat mooi weer. Nou, ik heb wel een leuk evenementje voor je die je mee kan draaien. We dat nog even plannen. Ja. Houden we dat nog even geheim. Dan wil ik jullie dan weer bedankt voor het kijken. Laat nog even een duimpje achter en dan zien jullie de volgende video. Later. Doeg!
Dag.